toch nog heel even op door ook, want veel mensen weten het niet, maar prostaatkanker is de tweede doodsoorzaak bij mannen. Specialisten vinden dat alle mannen rond de 50 zich zouden moeten laten screenen. Dan kunnen ze kankers sneller opsporen en genezen. Nu zijn ze maar al te vaak te laat. Kanker aan de prostaat. Het is een diagnose die elk jaar zo'n 9000 mannen krijgen in ons land. Gelukkig zijn de meeste kankers onschuldig. Maar er zijn ook uitzonderingen, zoals Weber. Het vervelende aan prostaatkanker is dat het heel vaak geen klachten geeft. Dus de meeste mensen hebben prostaatkanker zonder dat ze het merken. Prostaatkanker gaat pas klachten geven, meestal in een vergevorderd stadium. Bijvoorbeeld wanneer de ziekte verspreid is naar het bot. En wanneer men dan een bepaalde plaats daardoor pijn krijgt. Als alle mannen zich zouden laten testen, zou 20% minder sterven, blijkt uit Europees onderzoek. Nu krijgt elk uur een man te horen dat hij prostaatkanker heeft. En om de 8 uur sterft er een aan. Ik denk dat de meeste urologen zeker voorstander zullen zijn van een screening. Zeker gezien die Europese screeningstrial dat overduidelijke voordeel heeft aangetoond. En het is inderdaad zo dat de bedoeling van die screening is om die schadelijke prostaatkankers vroegtijdig te ontdekken. En als we dat doen, die mensen die kunnen we genezen. Maar door zo'n screening zullen veel mannen ongerust zijn en een behandeling willen die meestal niet nodig is. Want de meeste prostaatkankers zijn onschuldig. Daarom wil de overheid voorlopig geen algemene screening invoeren.